Goedendag iedereen op deze 24 april 2020. Ik ben hier aan de Côte d'Azur. Ja, liever de Côte d'Azur van Zeeland. Dat is een mooi plaatje terug hier. Ik ben namelijk in Walsoorden. Dus Walsoorden, dicht bij Hulst. Ik zeg een goede 10-12 kilometer. En altijd heel bijzonder. Bij Laag Tij heb je dus hier dat stuk strand. En dan ook opnieuw het mooie zicht hier op de containerschepen. En ook de hoofdzakelijke vaarroute naar de haven van Antwerpen. En soms heb je ook wel privéboten in mindere mate. Het is wel altijd een bijzonder mooi plaatje hier. Ik heb hier ook een brave hond en die zit te wachten op zijn baasje. Die hier zit even verder te wandelen. Dus ja, ik zeg wie dat hier dichtbij woont en een frisse neus wil nemen, zijn dat wel de mooie plaatsen. Toch wel even om te komen. Ik zeg even met de fiets of een mooie wandeling te maken. Ik zeg nogmaals, je hebt echt prachtige locaties. En op het gebied van voorzieningen hier is er eigenlijk niets van commerciële zaken, laten we zeggen. Het is echt natuur, dit gedeelte hier. En toegankelijk met de fiets of met de wagen. Ik zeg, openbaar vervoer is er ook niet tot deze locatie. En dat maakt het wel bijzonder leuk altijd. Ik zeg, er is bijna nooit volk hier. Dus het is leuk. Bij zon, bij stormweer. Het heeft altijd zijn charme, deze locatie. Beste mensen, dat was een blik op Walsoorden hier aan de grens met Westerschelde. Tot de volgende keer.